Hier hoort een envelopvraag bij. Hoe kun je als maker, of in jouw geval als curator dan, recht doen aan de complexiteit van de werkelijkheid? En wereldvrede. En wereldvrede, hè? Ja. Ik denk dat in eerste instantie een simpelere vraag was dan het nu is. Ik denk dat vanuit een festival heb je natuurlijk een hele luxe positie. Dat je 10 dagen lang zoveel mogelijk bizarre dingen, zoveel mogelijk een rijkdom aan ervaringen wil bieden. Dat geldt in het geval van Dokloop als nieuwe mediaprogramma, dat we zoveel mogelijk verschillende type ervaringen willen laten zien. Van een heel mooi, perfect verhaal, perfect verteld verhaal in de vorm van een webserie of een podcast of iets wat meer traditioneel nieuwe media is, tot zeer uiteenlopend, zeer bizarre vormen. Maar het gaat natuurlijk ook steeds meer over, nu steeds meer vormen toegankelijk zijn en steeds meer mensen toegang hebben tot die technologie, ga je ook steeds meer zien waar de gaten zitten. Ga je ook steeds meer zien dat de podcastwereld wel heel erg Amerikaans, Engelstalig gedomineerd is. En dat we eigenlijk ook, gewoon doordat Engels zo toegankelijk is, ik heb werkelijk geen idee wat er gebeurt in Latijns-Amerika op podcastgebied. Behalve dat ik toevallig laatst las dat daar nu echt een hele grote nieuwe booming business is. Dat zal jij beter weten dan ik. Maar dat is iets wat ik niet zie, omdat ik nou eenmaal toch vanuit die bril van mijn iTunes of mijn Apple podcast app zie wat er binnenkomt. En ik denk dat de rol van ons als curator is, probeer niet alleen die Vlaamse podcast in het Engels toegankelijk te maken, maar probeer ook hoe gaan wij die Chileense podcast vinden, die ook naar het Engels vertaald moet worden, of naar het Nederlands, of naar hoe gaan we dat met elkaar delen. Ik denk dat dat een heel duidelijke vraag is. Ik weet dat als je kijkt naar, we zijn nu met een project in Nigeria bezig, de rol van het internet in een pandemie, de betekenis van een pandemie in Nigeria versus hier, dat zijn zulke diepe, complexe verhalen die tegelijkertijd net zo toegankelijk en simpel kunnen zijn als het verhaal van Elisa. Die net zo goed draaien om liefde en draaien om geborgenheid en eenzaamheid, et cetera, wat ons allemaal mens maakt. Dat is denk ik een beetje de uitdaging waar wij mee zitten. En dan moet dat binnen een beperkte hoeveelheid dagen, een beperkte hoeveelheid projecten die we kunnen selecteren. En dan is zeker de vraag die je stelde van hoe belangrijk is VR, hoe belangrijk is een podcast. Dat zijn vragen die wij onszelf ook moeten stellen. Van hoe kunnen we recht doen aan de complexiteit, aan vormen, aan verhalen, aan noem het maar op. En tegelijkertijd ook het platform zijn voor al die verschillende vormen. En hoe is dit? Hoe doet dit kookboek dat? Nou ja, de kookboek is een mooi voorbeeld van, in die zin, ik denk dat bij deze, dit is het kookboek, waar die gekke trailer van was. Maar ik denk dat dat in die zin ook een ander ding is, dat wij als festival soms het nadeel hebben dat het is, wij werken een jaar naar 10 dagen en dan zijn we er heel even en laten we alle schoonheid zien. Ik weet dat ik het met Bob al heel leuk vond om te merken van wij laten nu de eerste 3 afleveringen zien. De rest moet nog gemaakt worden. Maar wat heerlijk was het om in december toen die andere afleveringen te luisteren samen met andere mensen die ook op het festival bij die première waren. Dat je op die manier een verhaal ook of projecten langer kan volgen. En dit is denk ik een van de langst lopende projecten bij ons.
Dit is begonnen 3 jaar geleden met een kunstenares, Demetria Glaze, die bij ons kwam, ik geloof via de Mozilla Foundation. Met, we hebben een kunstenaar, die zijn we mee in gesprek. En die is alle grote e-mail leaks, van WikiLeaks tot de Podesta e-mail leaks. Het is Podesta, de adviseur van Clinton. De Sony Corporation e-mail leaks. Daar is zij doorheen aan het zoeken. Nou, dat was op zich niks nieuws. Heel veel journalisten, maar ook heel veel kunstenaars zaten door die grote leaks, door die grote bergdata heen op zoek naar spannende verhalen. En de grap was dat haar invalshoek was alleen, ik ga niet op zoek naar grote geheimen of grote misstanden. Maar zij ging op zoek naar de favoriete recepten die mensen met elkaar op het werk aan het delen waren. Want dat zat ook allemaal in die grote e-mail. En toen had ik zoiets van, dat vind ik sowieso interessant, laten we een gesprek voeren. Ik vind het sowieso een interessante invalshoek. Maar ik vond het ook een beetje cute. Het was ook een klein beetje, ik dacht van, oké. Dat is een beetje het nadeel, vind ik, van zeker dit soort nieuwe mediakunst. Dat het soms net iets te frivol of net te makkelijk. Het concept is snel bedacht, maar is de uitvoering dan nog de moeite waard? En hier, wat ik heel mooi vond, was dat zij zei van, ik heb nu zoveel recepten van dit, ik heb nu dit. En daar wil ik een kookboek van maken. Toen zei ik, nou, leuk. Toen zei ik, alleen ik wil wel toestemming vragen aan iedereen of ik die recepten mag gebruiken. Want ik ga dat niet zonder hun toestemming doen. Toen zei ik van, maar het ligt op straat. Die e-mails zijn gewoon publiek. Toen zei ik, maar het is wel hun privacy. En het zijn wel hun persoonlijke, hun moeders recept. Wil ik ze eerst spreken en weten wat hun verhaal is. En toen dacht ik, dit is een maker die het zichzelf niet makkelijk maakt. Want ga maar, het verhaal van de walnootsauspasta die uiteindelijk door QAnon, et cetera, wordt gezien als gelinkt aan de pizzeria waar zogenaamd pedo-netwerken zouden zitten. Yeah. Die mensen willen niet nog verder herinnerd worden hieraan of hierin betrokken zijn. En dat heeft ze gedaan. Ze is jarenlang daarmee bezig geweest. We hebben haar dus in eerste instantie naar het festival gehaald voor kleine intieme dineetjes. Toen hebben we een kok gevraagd om met haar die recepten dan ook te gaan maken. En met mensen heeft zij toen van elk recept het verhaal waar ze tot dan toe was. Een soort tussentijds verslag. Ja. En daar hebben we haar toen gekoppeld aan JBE Books. Een kleine boutique uitgeverij die gespecialiseerd is in het maken van fysieke boeken van digitale kunst. Daar hebben we haar aan gekoppeld en dat heeft afgelopen editie de Leaked Recipes Cookbook opgeleverd. Dus dat is een voorbeeld van, het kan een VR-bril zijn, maar het mag ook gewoon een kookboek zijn wat we presenteren uiteindelijk. Ja. Ja, ik vind het ook interessant dat je zegt, het risico bestaat dat het te frivol wordt, te cute. Want hoe vaak gebeurt het dat er niet de volgende stap wordt genomen of dat dan net... Dat gebeurt natuurlijk ontzettend vaak. Net zoals in podcastland er ontzettend veel podcasts zijn die misschien niet de moeite zijn. Of waarvan je denkt, 1 aflevering was ook genoeg geweest voor dit verhaal. Heb je dat bij nieuwe media ook? En ik denk dat is dan het kaf-koren scheiden wat een festival doet. En de een heeft daar een ander profiel dan de ander. Dus het is niet alleen maar kwaliteit. Wat ik misschien het leukste vind aan dit element is dat bij zeg maar echt dingen die nog zo in ontwikkeling zijn als nieuwe media, waarbij een beetje terugharkend naar Ira Glass en de smaak en de skills. Ik denk dat bij radio of bij film hebben we allemaal best wel van jongs af aan een best wel ontwikkelde smaak. Daar begin je al heel vroeg mee. Dus je skillset komt pas later als je besluit dat je filmmaker wil worden of radiomaker. Op het gebied van nieuwe media, je smaak over kookboeken ontwikkeld uit e-mail leaks, dat is niet echt een menu of zoiets als motto. Je hebt relatief weinig. We hebben allemaal relatief weinig smaak ontwikkeld op dat soort formats, omdat die formats zo zeldzaam zijn. Dus daar zit een andere gap dan die we normaal hebben. En dat is gek genoeg wat het
wat het ook zo interessant maakt. Dan ben ik volledig vergeten wat de vraag is. Ik ook, maar ik vond het wel... Want nu moet ik terugdenken. Oh ja, ik weet alweer wat. Waar ik het Nee, ga jij maar door. Nou ja, dat in die zin, zowel wij als programmeurs, ik doe dat met een heel team, wij daarin ook soms tegen elkaar zitten van, hey, ik ben geen gamer, wil jij hier even naar kijken? Ja, ja. En dan zeg ik van, ik ben ook geen gamer. Of ik bedoel, weet je, welk recht van spreken heb je? Of hoe kan je bepalen of iets goed is of niet, als je er nog niet veel voorbeelden van gezien hebt? Grappig genoeg is dat soms ook wel ergens tussen de maker en de curator in. Het gebeurt af en toe, dat zijn hele leuke verhalen achteraf, dat een maker bij ons met iets komt en dat je echt merkt van, ja, de maker heeft niet meer dan technisch heb ik het voor elkaar hoe ik dit nu kan doen. Ja. En dat je denkt van, maar waarom dan? Ja, het klinkt wel grappig, maar en dan? En soms weet een maker daar ook geen antwoord op. En gaat een maker het maken en dan zie je het project en dan ineens voel je de kracht ervan. Dries de Poorter, Vlaamse nieuwe mediamaker, die wij veel dingen van hebben vertoond. Die kwam ooit zo met het idee, ik weet hoe ik de batterijdata van een telefoon kan uitlezen in een app. Dus ik wil een app maken die een chatbox waar je alleen maar in kan als je minder dan 5% batterij hebt. En dat heet Die With Me. Toen had ik zoiets van, een geweldig concept. Maar dat gaat niemand doen natuurlijk. En hij ook van, ja, ik weet ook niet hoe ik dat ga doen, maar ik weet wel hoe ik het kan maken. Dat heeft hij uiteindelijk gemaakt. Dat is een gigantische hit geworden. Het staat nog steeds regelmatig op 1 in de App Store in een bepaalde regio. En pas toen ik het echt had en echt merkte om het echt te doen en dat er mensen zaten, ontdekte ik ineens van, dit werk toont mij zo ontzettend meer dan alleen maar hoe verslaafd we zijn aan onze telefoons. Maar ik zag ineens een echt internationaal internet. Je zag ineens bijna het oude internet uit de jaren 90 wat ik kwijt was. Kon je hierdoor ervaren. Dat het internet nog iets schaars was. Dat het telefoontikken kostte. Yeah. Ineens voelde je dat weer. Dat is dan iets wat een maker intuïtief aanvoelt, maar nog niet goed kan verkopen. Of nog niet een heel mooi verhaal bij heeft. En ben jij je dan bewust van de rol die je daar wel in speelt? Door zo een vraag te stellen of te zeggen van, ja, ik voel het nog net niet. Of wat is dit dan? Zoals je aan ons ook hebt gevraagd van, ja, maak dit nu eens interactief. Daardoor zet je wel iets in beweging. Allee, of ik heb dat toch zo ervaren. Maar ben je daarvan bewust? Dat is misschien een rotvraag, maar nee. zo is het wel. Ik ben me daar ja. wel bewust van. En ik ben me ook heel erg bewust van de ontzettende luxe positie. Ik denk dat het... En het voelt, aan de ene kant voelt het soms van, wie zijn wij als festival om een maker te vragen om iets te doen wat hij niet zelf bedacht heeft. Of een richting op te zetten. En dat gaat soms ook echt mis. Ik bedoel, het is ook zo dat het soms niet werkt. Dat het niet uitpakt zoals we hadden gehoopt. Aan de andere kant levert het soms iets op. En ik denk dat zeker een programma als Dokloop, wat een plek is waar het experiment wordt omarmd en omarmd kan worden, op een manier die een omroep heeft, die ruimte niet altijd. Wij wel, dus ik vind ook dat wij die ruimte moeten benutten. En in die zin makers niet alleen de kans moeten geven, maar misschien soms ook De kietelen prik, ja. en vragen door soms makers bij elkaar te brengen. En dat doen we, maar het is wel een verantwoordelijkheid.